Saba stopt met zoeken naar wandelaar. Dat heeft gezaghebber van Saba gisteravond bekendgemaakt. Jonathan Johnson. Er is 8 dagen lang gezocht naar Erik Matthijssen. Die was vorige week woensdag gaan wandelen op Saba en daarna niet meer teruggevonden. Maar nu is besloten om de zoektocht te beëindigen. Dat is gebeurd na overleg met het crisisteam. Johnson spreekt over een moeilijke beslissing en hij benadrukt dat verschillende teams onvermoeibaar hebben gezocht. Er zijn onder meer helikopters ingezet, drones, speurhonden. Mariniers hebben gezocht. Er is in het water, op de grond, overal is er gezocht, maar er is niks gevonden van Erik Matthijssen. Hij was een ervaren wandelaar en hij was werkzaam op Saba om te werken aan een communicatietoren voor Defensie. Hij was ook lid als ambulanceverpleegkundige van het OESAR-team, dat zelfs bedoeld is om mensen die verdwijnen op te sporen. Die zijn uiteindelijk ook naar Saba gekomen om hem te vinden, maar het heeft niet mogen baten. En dit is niet de uitkomst die we hadden gehoopt, aldus Johnson. Zijn gedachten en medeleven